Heb je wel gesproken überhaupt? Echt heel weinig. Nou ja, zeg maar, mijn oude baas die deed gokzout van dubieuze kwaliteit. Daar heb je echt software voor in elkaar gedraaid. Nou ja, wij zaten bij microgame. Geen porno-site. Ja, nee, die hebben we ook gedaan. We hebben zelfs opnames gemaakt in het kantoorgebouw. Daar is het wel echt geld. Ja, niet op de manier Dat blijft een van de mooie legendes bij ons in het complex. Ja, wat zei je? De grote pornofilm. Je moet minder trillen. Dat heb ik standaard. Oh. Gewoon altijd. Oké. Oeh. Ik. Ja, die heb jij wel weggelegd. Zo'n pakje kaarten, pakje kaarten. Oké, er zit een button. Nee. Dit in cirkel zijn.